De trainer van IJsselmeervogels is Gert Kruis. En bij ONS treft hij oude bekenden. Want Biggelix Sander van der Heijden trainde 4 jaar onder hem bij Cambuur. Dat is alweer alweer Ierlien. De rooien, zoals de Spakenburgers neemt worden, willen boppen in mei doen en komen je dus voor de volle winst. Bij ONS stiert Sander van der Heijden in de basis, maar wel als centrale verdediger. Maar als hij dan mee komt, is het echt voordaligs gevaarlijk. Hier is het Jacob Noordmans die de bal net goed rekt. Want oors hier hij de snitser Sammer op een voorsprong zetten kent. Hoekskop Martijn Rozenburg en die valt boppen op een lotte. Ja, een beetje pech van Rozenburg. Maar het jouwt wel aan dat ONS kansen krijgt in die beginfase. Dan een oertreding op IJsselmeervogels. En dat is dan ook een vrije traap. We schreeuwen de 33e minuut. Het is Nick Kuipers en die bal die roegelt Sammer in de goal. Elke en Ian stiert verbuurstrutte te zien. Net Ian komt er aan. Ivan Landlust, de keeper, zocht dat hij die bal net meer pakken kan. En de eerste beste mogelijkheid voor IJsselmeervogels is dan voordaligs een treffer. Ja, dat is een chinvaller van de ploeg van Bert Hollander. 3 minuten later, Curti González van dichtbij. En ook die weet de bal net in het net te krijgen. En zo kan ONS dan wel de kansen hebben, maar de voorsprong is er voor IJsselmeervogels. Jurjen Bos. Oh, en dan via de peel en dan van de line helle. Ja, de bal mij dan echt net in de goal. Knappe redding daar wel van Patrick Sonneveld. En pech van Jurjen Bos. En dus stiert Gert Kruis bij het skoft voor. De klederdracht uit Spakenburg is onwijzig op de tribune. En Bert Hollander die wil graag dat zijn jongens in die tweede helft toch wat meer zien laten. Maar daar is in de beginfase geen sprake van. Sander van der Heijden rekt die bal net lekker. En dan de mogelijkheid er van dichtbij is het Selmo Kurbegovic. Maar ook hij had het vizier net op scherp. Oerlis, wat doen we? 0-1, daar hebben we niks voor. En dus maakt Sander van der Heijden die laatste manpositie inleveren om voorin mij te helpen. Maar achterin komt de druk erop. Alle geluk van de wereld dat deze bal boetende 16 jong wordt. De vrije trap en een prachtige redding van Ivan Landlust. Hij houdt zijn ploeg hier in de race. En dan maakt echt alles naar voren. Er wordt onvallend wisselen. En ONS begint opportunistisch te spelen. Wat maakten ze oorzaak in hun eerste thuiswedstrijd? Jurjen Bos controleert. Leidt hem del voor Sander van der Heijden. En daar is dan die treffer. In de 81ste minuut is het Sander van der Heijden die het ONS op Liekense hechten brengt. Heel knap voorwerk van Jurjen Bos. Vaak de eenzame spits, maar hier mij de controle. En het is Van der Heijden die het heel toek in dat gatje doet. En op subtiele wijze de keeper passeert. En dan is in elk geval een punt, zal ik het is binnen. Maar er komen nog 10 pittige minuten. We zitten in de slotfase van de wedstrijd, in de blessuretijd zelfs. En daar is het Martijn Rozenburg die zelfs de volle winst binnentikt. Ja, dat mij rustig een stunt neemt worden. Waar is het Jurjen Bos met prima voorbereidend werk. Rozenburg rekt die bal eigenlijk net goed, maar wel goed genoeg. Voor de eerste historische winst in de topklasse voor ONS. Als het 1 op 1 is, dan valt er altijd een bal goed. Dat is ja, ook heel vaak niet, maar ook wel eens wel. Ja, en Bosje legt hem perfect neer. En er was heel weinig ruimte. Ik denk, nou goed, het is een punten. Het is niet mijn mooiste, maar ja, dat is lekker belangrijk op dit moment. En we wisten dat het cool, uw analist ik zo'n ken. Nou ja, en dan komt van die 0 in achter en dan was het hartstikke moeilijk. En dan lukt het toch al en dan dat is geweldig. En dit hier we even neder. Nou ja, en ook een week op naar volgende week en dan gaan we naar Spakenburg. En dit zijn bonuspunten. Dit is hartstikke mooi.